Blijf bezig in die wending. Oh. Oh. Door. Ah. Niks veranderen. Extra. Ah. Niks veranderen. Dus dat is een slappe hoek op. Ah. Niks veranderen. Ja. Rustig, niks veranderen. We moeten nog wel weer terugkomen. Je moet gewoon zitten gaan en sturen. De rest niks. Niks doen, niet doen. Hand mee.